Je moet er betiid bij wezen. Dat is de gedachte van actiegroep Verwedradiel tegen wind. Takenwieke wordt er in het dorp een plan Owienmoen presenteerd. Wat er krijgt in dat plan zit is nog helemaal net duidelijk. Maar toch had de protestgroep besloten om nou wel in actie te komen. We hebben wel in de gaten wat er rondom in Nederland en Friesland speelt met Wienmoen. Ja, en nu komt de gemeente hier met plan na je weken. En dat is wel heel kwaad. En dus daar hebben wij net op actie. En we zijn bang dat er dan, als het aan te vier is, dan zitten 10 mensen in de zeel en dan wordt die plan erheen jakkeren. Het Rijk had de doelstelling om in 2020 14% van alle energie dwarsom te winnen. Dat betekent dat ik Friesland een bijdrage leveren moet. Nou winnen we nu als provincie 160 miljoen watt aan windenergie. In 2020 moet dat 430,5 miljoen watt worden. Een doelstelling dat provinciale steden deze maand een besluit nemen. De Stichting Lokale Energie Verwedradiel is van mening dat je beter meedoen kan onder plan, want dat er moet komen is in haar eigen wis. Nou, wij weten dat er in Verwedradiel meerdere plannen binnen. En toen hebben wij als lefbestuur zijn van lid is dan tierig om tafel gingen om daar wat greep op te houden. Om toch mee te praten hoe we dat nou van zoveel mogelijk een goed plakje aan kunnen in de gemeente. De actiegroep hoopt dat toch haar een protest de meest niet ver haar bewust worden van het plan dat er onder zit te komen, dat net onderschat worden moet. Er wordt in ieder geval een moen mijn afhechten van 100 meter of meer. Nou, dat werd een heel soort mensen net. Ik denk dat de gemeente het goed met de bevolking voor had en denkt dat het tijd op het afvalt. Wij denken van net. De huidige technieken zijn wel zodanig dat je met een behoorlijke moen een behoorlijk rendement halen kan. Dus als ze groter zijn dat ze nou stenen, dat is geen geheim en dat is ik net een verrassing, denk ik. Die gaat verder symbolisch in de verkeer. De Stichting Lokale Energie Verwedradiel presenteert Tiesday, Woensday en Tongersday haar plan op verschillende informatiebijeenkomsten.